laat ik er helder over zijn dat ik het allerliefst had gezien dat we alle leenovereenkomsten die we gisteren getekend hebben, dat leenovereenkomsten zouden zijn tegen de laagste rente die wij kunnen aanbieden. Namelijk de rente die Nederland betaalt met een kleine opslag in het kader van administratierisico's enzovoorts enzovoorts. Dat is niet gelukt in het geval van Aruba, tot mijn spijt, omdat Aruba ervoor gekozen heeft om te zeggen wij willen niet die Rijkswet voor financieel toezicht invoeren. Dat betekent dat Nederland extra risico's loopt en daarom hebben wij dus ook een hoger rentepercentage gevraagd. We hebben daar samen met ons ministerie van Financiën natuurlijk naar gekeken. Zijn op basis van de marktrente inderdaad uitgekomen op dit bedrag. Dat is vastgesteld op 29 september. Maar uiteraard kunnen we voor Aruba komen tot een lager percentage op het moment dat het land ervoor kiest wel die Rijkswet in te voeren. En ik heb ook begrepen van de premier ook al eerder dat zij aan het kijken is naar een soort hybride variant van de Rijkswet en de landsverordening. Nou, als we daar met elkaar uit kunnen komen, dan kan het rentepercentage dus inderdaad weer omlaag. Want dan worden de risico's aan onze kant kleiner.